Welcome, dames en heren. This is de harde mensen lezing. This is voor de Steenbok. Leo, de Steenbok Ram and maakmensen. Dames en heren, Corporation Institution is nou achtergekomen wat een vrouw en haar kind heeft gedaan. Mensen beginnen inzicht te krijgen aan een oude vrouw. Deze vrouw is 50, 60 jaar en ouder. En haar kinderen, wat zij en haar kinderen heeft gedaan. Oké, dus dit komt op maandag. Omdat is zoiets dat zoiets als de corporation had geen inzicht aan een vrouw en haar kinderen. En nu, deze mensen zijn onder de vergrootglas gekomen voor wat voor reden. Ik weet het niet, maar mensen beginnen deze mensen aan te bekijken. Er is geen bescherming voor deze familie. Absoluut geen bescherming. En de reden waarom is van wat deze familie heeft gedaan tegen andere mensen. Er is zoiets als deze familie hebben jaar in jaar uit andere familie, andere mensen hebben tegen gewerkt. En nu het is zoiets als de universe besloten. Nee, jullie moeten allebei voor je karma even gaan verwerken. Vanwege dat jullie was even niet kosher. Oké, dus is iets surrounding a family en een moeder. Dat een moeder neemt op voor haar kinderen. Maar niet zeggen dat, hey, weet je wat je hebt gedaan? Dat was niet. Dus er is geen bescherming voor moeder en haar kinderen. Omdat mensen is nou van op de hoogte dat een vrouw en haar kinderen had gecollaboreerd en deden schuiven dingen, weet je. En nou, een corporation mensen beginnen deze mensen om te bekijken. Of woensdag een situatie waar mensen is nou achtergekomen wat een vrouw heeft gedaan. Dit is een wat men weeskal of tweelingvrouw. Is er some sort of informatie surrounding deze person come out? Ik zie dat sommige van jullie krijgen some sort of a offer van deze person. Deze person probeert some sort of a situatie op te lossen. The energy van de Three van Pentacles is waar some sort of a problematic situatie dat komt op dat deze person probeert some sort of a oplossing aan een situatie. Oké, so we zien some sort of a offer dat komt op. Oké. Dus dames en heren, we moeten echt wel even bekijken precies hoe het zit in je leven en wat precies is aan de hand. Dan we zien some sort of informatie come out. Mensen now recognize wie is a Leo person, is the act a Leo person. Mensen recognize that a STIER MAAGD of a STEENBOK person is niet de moeder of a Leo person. Verdriet voor deze Leo person, dat deze Leo person had some sort of a documentatie, informatie van deze person, house en dat. Mensen now recognize, nee, dat kan niet, vanwege dat deze vrouw heeft geen contact met dat type mensen, of dat soort of mensen. Mensen now recognize that there's a Romley of boodschap person work in some sort of a sex industry or whatever. En mensen is nou van op de hoogte en kom achter hoe deze person kon best wel data en informatie van een stiermaak of steenbok person had gekregen of hadden. En mensen zetten puzzel samen en recognize wie en hoe deze jonge person kunnen best wel informatie van stiermaak of steenbok voor vrouw en haar familie kunnen krijgen. Er is heel veel informatie, heel veel communicatie komt uit. Veel van jullie krijgen some sort of informatie waar jullie komen achter en recognize wat is gebeurd. Heel veel van jullie is nou van op de hoogte en krijgt inzicht in een situatie dat was aan de gang. Verwacht some sort of offer dat komt naar jullie. Een oplossing naar een issue en een probleem dat iemand heeft gecreëerd. Ik zie dat een oplossing komt hierbij. Oké, dus dat was some sort of a oplossing waar that was some sort of a chaos dat mensen hebben gecreëerd voor jullie andere mensen.
Jullie oude mensen gaat iets af te komen over een young Ramley of Boldschot person. Deze young Ramley of Boldschot person is verdriet in deze week en het is niet je probleem, oké? Deze person is niet eerlijk, deze person co-creëer en kun best wel, en ja, ik zie het niet als jullie kinderen, voor sommige van jullie misschien, maar voor sommige van jullie is echt niet je kinderen. Is zoiets als deze person zit te liggen en bedrikken dat jij was connected met deze person, dat jij was de moeder of zo, en mensen recognize, nee, het is niet waar. Dus it is some sort of a conflict that deze person creates, some sort of a illusion surrounding jullie. En het heeft mee te maken dat deze person zit om te zeggen dat jullie waren een family of jullie have some sort of a connection en mensen recognize it is far from the waarheid. Oké, dus verdriet voor deze Ramley of Boldschot person, het is echt een Leo. Omdat als deze Leo echt veel informatie komt uit over deze Leo. Mensen krijgen inzicht over deze Leo en recognize dat deze Leo, hoe deze Leo had some sort of a new start, was a false new start. Omdat deze Leo verbruikt iemand anders data en informatie. Dus ik zie verdriet voor deze person, maar jullie is zoiets als ik wil niks mee te maken met deze person. Oké, ik kan deze person niet. Dus mensen hebben nou inzicht en hebben zoveel informatie surrounding een situatie waar een jong Leo is in betrokken. Oké, en mensen nou krijgen inzicht en recognize, nee, deze jong Leo, hoe deze jong Leo komt aan iets of hebben iets gekregen, het is niet op de juiste manier. Mensen nou recognize dat iemand heeft deze jong Leo geholpen om some sort of informatie te geven. En ik zie some sort of oplossing komt hiervoor. Dus ik zie dat iemand gaat offer jullie some sort of a new offer. Dus aarde mensen, houd daar vast aan. Some sort of a new offer. Dus als je bent op de zoek naar een nieuwe baan of dat soort van dingen, je krijgt some sort of a nieuwe offer in deze week. Of als er was een situatie, als er was een exam of dat soort van dingen. Ik zie dat jullie krijgen some sort of a positive outcomes. Oké, dus de energie van de 2 van staven is over een nieuwe offer dat jullie gaat krijgen. Vanwege, ja, ik ken van alles en wat, dames en heren, omdat het is duizend van jullie die lezen naar de lezing. En ja, het is iets wat jullie work on, is iets wat jullie aan werken, oké? Dus mensen hebben echt, en deze week, het is zoiets als, er is iets voor een oude vrouw. En deze oude vrouw heeft kinderen, oké? En there is some sort of a problema. Deze oude vrouw met kinderen collaborate iets te doen om some sort of a new start aan te geven aan een young Leo person. En mensen nou hebben inzicht dat haar moeder en haar kinderen was degene dat collaboreert en komt op met de ideeën aan jullie aarde mensen informatie te verbruiken. Nou, aarde mensen, want jullie aarde vrouw, a corporation institution is nou, je hebt geen bescherming van een corporation institution, omdat jullie aarde vrouw met kinderen, like meer dan 1 kinderen, hebben best wel problemen nou met corporation institution, omdat ja, mensen nou recognize dat je collaboreert met een falte, a fraud lawyer. Ja, het is iets over jullie aarde vrouw dat heeft kinderen, meer dan 2 kinderen, dat je gebruikt some sort of a fraud, iemand in de legal system, om some sort of a new start om te geven om een young Leo. En nou mensen is nou van op de hoogte dat jullie aarde mensen en je kinderen heeft dit gedaan. Dus dat is het, dames en heren. Ik weet niet wie je bent, maar als je bent een moeder en je hebt kinderen en je gaat samen fraud met je kinderen doen, je bent geen goede moeder. Je bent een narcissistic. Oké? Alright? Want als je gaat even collaboreren met je kinderen om fraude dingen te doen, je bent echt geen goede moeder. Je bent echt niet een goede persoon. Oké? En
Ja, je bent echt een narcissistic. Want één ding met aarde mensen altijd zorgen dat hun en zijn kinderen op de juiste weg gaan lopen. Mensen gaat nou echt zien dat jullie moeder samen met je kinderen had gecollaboreerd om een leerperson some sort of a new start te geven. En de fraud, en dit is een fraud dat ging voor een tijdje. En dan die gaat nou echt kijken hoe jullie aan some sort of a new start heeft gekregen. Want nou mensen is nou van op de hoogte. Dus ik zie ja, verdriet voor deze Leo. Want nou documentatie en informatie leven op dat het is niet voor deze Leo. Mensen nou have inzicht en recognize dat het is niet voor deze Leo. Mensen nou recognize dat deze Leo is too young en het is niet deze persoon. Oké, dus is zoiets als die gebruik je achtergrond en zo om een Leo te geven en mensen gaan nou recognize. Het is niet de eerste keer dat deze familie heeft het gedaan bij mensen. Het is iets wat deze familie vaker doen. En ik zie dat mensen gaat het echt. En deze familie heeft geen bescherming van de rechter, omdat de rechter gaat nou recognize hoe deze familie en wat deze familie heeft gedaan. Namaste.